Sint-Hubertusviering in Geisteren. Logeerhuis Kapstok, vrijwilligersorganisatie van het jaar. Het is vandaag 13 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Op 15 oktober gaat stevast het jachtseizoen van start. Afgelopen zondag werd aan de vooravond hiervan de Sint-Hubertusviering gehouden in de kasteelruïne in Geisteren. De Eucharistieviering in de open lucht werd voorgegaan door pastor Piet Kup met muzikale opluistering van jachthoorngroep Midden-Limburg. Waarom wordt deze viering gehouden? Ter nagedachtenis van Sint Hubertus, omdat hij de patroonheilige, de beschermheilige van de jacht is. Dit is ook meer sociaal gebeuren, met de mis wordt opgedragen. Wie er dan in geloven kent, dat is zo. Ja, dan komen we bij elkaar eigenlijk. Hè. Dit is het begin van het jachtseizoen, dat normaal geopend wordt op 15 oktober. Ja. Het jachtseizoen loopt tot eind december en op sommige soorten mag ook nog in januari gejaagd worden. Het verschilt per jager wanneer hij op pad gaat. Er zijn veel jagers die maar een aantal keren per jaar jagen, omdat ze hun jachtgebied zoveel mogelijk met rust willen laten. Maar in gebieden waar het heel erg druk is, bijvoorbeeld met gansoverlast, dan moeten jagers wel vaak een aantal keren per week erbuit trekken om dat te kunnen beheren. Vaak lukt het dan nog niet eens, maar het verschil is heel erg per jachtgebied. En er wordt niet alleen op ganzen gejaagd. Wilde eenden, konijnen, fazant, haas. En in sommige gebieden, afhankelijk van de overlast die er is, dat kunnen reeën zijn, wilde zwijnen. Dus eigenlijk wat nodig is op het betreffende gebied. Jagers gaan niet alleen op pad. Ze hebben allemaal hun eigen trouwe metgezel. Ik jaag met de havik en de hond, die zit daar dan. Ook kleine, ja. Dat probeer ik klein te vangen. Ja. De hond moet ze opzoeken dan en dan met de havik. En die kleinen weten precies waar ze moeten onderduiken in de pijpen. En dan is het toch moeilijk. Ja. Wanneer we op jacht zijn, dan is het voor het wild op te sporen en te apporteren. Bijvoorbeeld met duivenjacht of iets dergelijks, dan wordt het wild geschoten en dan kan de hond het ophalen. De jacht kent uiteraard veel voor- en tegenstanders. Jagers hebben zo hun eigen redenen om mee te doen aan de jacht. Het is belangrijk, niet alleen voor het jagen, maar het gaat niet om het wild te hebben, maar om het te reguleren. Zoveel mogelijk proberen dus, dat moet wild blijven, genoeg wild blijven. En alles op een fatsoenlijke manier reguleren het wild. Hè. Ik vind het leuk, dit jagen met een havik, met een valkenier is leuk omdat je het wild altijd 100% kans geeft. Hè. Of je hebt het of je hebt het niet. En dat is met de geweerjacht wel eens anders. Dan kun je iets aanschieten en dat is met de havik niet. En je geeft het wild een geweldige kans om te ontsnappen eigenlijk. En zoals bij de Sint-Hubertusviering gebruikelijk is, werd afgesloten met de traditionele zegening van de broodjes en de aanwezige dieren. Tijdens de drukbezochte dag van de vrijwilliger in Schouwburg-Venray is Logeerhuis Kapstok door de jury uitgeroepen tot de vrijwilligersorganisatie van 2015. Kapstok ontving zondagmiddag niet alleen de titel, maar ook een prijs van €500, beschikbaar gesteld door Rabobank Horst Venray. De twee overige genomineerde organisaties, Jong Nederland Venray en Senior Service Venray, kregen naast de waardering van de jury tevens een cheque ter waarde van €100 van Match. Voor de publieksprijs kwamen 6 organisaties in aanmerking. Dat waren naast de eerder genoemde organisaties KIC Kasterij, Hera IJsselstein en Zwembad De Broekberg in Wansum. De publieksprijs ging eveneens naar Logeerhuis Kapstok. De prijs gaat naar Logeerhuis Kapstok. Deze prijs van €250 werd overhandigd door Jan Lonen namens sponsor Venray Bloeit. Op 11 oktober was het coming-out dag voor gelijke rechten voor lesbiennes, homo's, biseksuelen en transgenders. Omdat op zondag het gemeentehuis gesloten was, hees wethouder van Der Putten maandagochtend voor de eerste keer de regenboogvlag in Venray.
Ja, en eigenlijk was het idee, het maakt niet zo heel veel uit op welke dag je de vlag hijst. Als we het maar doen om ook die dag status en symbool mee te geven. Maar vooral moet de boodschap zijn dat de boodschap die het hijsen van de vlag met zich meedraagt het hele jaar door overgenomen wordt. De regenboogvlag staat voor alle kleuren die de samenleving met zich meebrengt. Dit moet samen met het door de politiek ondertekende COC-convenant kracht geven aan de boodschap van deze dag. In de Venray moet iedereen zich vooral sociaal geaccepteerd voelen en vooral zichzelf moeten kunnen zijn. Ongeacht kleur, afkomst, religie of seksuele voorkeur. Niet alleen in Venray, maar in zeker 43 andere gemeentes in het land werd de vlag gehesen. Motorcrosser Romee Huibers uit Oerlo is afgelopen weekend tijdens de wedstrijden in Lottum Nederlands kampioen geworden in de klasse Quads Inters. Met 2 maal een derde plaats in de mandjes behaalde hij voldoende punten om de titel te grijpen. Gedurende het seizoen reed de Oerlonaar naar 10 manchezeges en 6 dagoverwinningen in 12 wedstrijden. Voor Huibers is de titel na zijn tweede plaatsen in 2013 en 2014 de kroon op een uitstekend seizoen. Het behalen van het kampioenschap werd na afloop van de laatste manche uitbundig gevierd met zijn teamgenoten en fans. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Vrijdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het bewolkt met kans op regen. Dit zet zich in de loop van de dag voort met langdurige buien. Het wordt morgen maximaal 8 graden. De daaropvolgende dagen blijft het grijs met kans op regen. Een hele fijne avond en heel graag tot vrijdag.